Hey, lelijke piskop. Gasten, ik wil geen problemen. Vis van het jaar, laat me niet lachen. En jij Kieven? Wat? Je hebt een goed verstaan, klootzak. En jij Kieven? Nee. Oeh, maar je zei vis van het jaar. Dan moet je toch Kieven hebben. Dan gaan wij daarvoor moeten zorgen, hè, Walter. Wat een fok, gast zot. Dus kan. 10 jaar. 10 lange jaren ben ik aan het wachten om vis van het jaar te zijn. Smeerlap, dit was mijn jaar. Het jaar van Raoul, de machtige platijs. Wacht, mannen, alsjeblieft. Het is altijd de kleine garnaal. Heel mijn leven lang gepest. Hé, hey, kleine garnalen, Piemel. Vis van het jaar is het enige lichtpuntje in mijn lange, zinloze leventje. Please. Geef mij gewoon één keer. Yo, Raoul, what the fuck? Wat doe je nu? Ja, maar Walter, dat was toch het plan? Want die arme garnaal was hier juist zo hard aan het luchten. Dat vind ik niet sympathiek. Ja, Walter, kom aan. We hadden het plan. En halverwege veranderde je aan het plan. En alleen wat hebben jullie gedaan? Het was de liefde van mijn leven. We hadden nog zoveel dromen samen. Gregory, wacht, je lieve prins. Fik! Jezus, Raoul, doe de kijk kalm, jongen. Ja, maar ja, ik weet het ook niet, hè. Ik ben in de war. De vis van het jaar is geen vis, Nemo blijkt voor de mannen, wat dat prima is, maar ik wist dat gewoon niet. En er is een plan dat geen plan is, alleen, wat wilde jij van mij? Met zo'n mentaliteit, hè, ga jij nooit vis van het jaar worden, hè, Raoul. Weet je dat je dan wordt? Kwaal van het jaar. Ja, dat komt wel binnen. Hey. Maar we hebben wel Nemo gevonden, hè, Walter. Dat daarmee wel. Walter?